Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Er is weer veel gebeurd op Curaçao. En het eerste bericht luidt: minister komt op voor ambtenaren. En dat gaat over een bericht dat minister Ornelio Kid Martina gisteren op sociale media heeft gepubliceerd. Volgens hem kan er niet gespeeld worden met de belangen van de ambtenaren. Harde taal voor Martina, die wil dat er snel duidelijkheid komt en betaald wordt aan zaken waar de ambtenaren recht op hebben. Gisteren tijdens de ministerraad was dat nog niet het geval en Martina heeft gezegd: ik wil duidelijkheid, vrijdag, morgen dus, moet er voldoende geld zijn om alles te betalen aan wat de ambtenaren nog recht op hebben. En dan gaat het onder meer om een loontrede, 3% lump sum, indexering. Volgens hem wordt er lang over gesproken, maar moet er nu daadwerkelijk geld overgemaakt worden. En het tweede item, ambtenaren zijn bevreesd, heeft daarmee te maken omdat in de extra vandaag Remo Margherita namens vakbond APVO heeft gezegd dat hij bang is dat de ambtenaren tussen twee vechtende ministers, enerzijds Kid Martina, anderzijds Javier Silvania van Financiën, terechtkomen en er dadelijk niet wordt gekeken meer naar de ambtenaren, maar meer naar tussen de belangen van twee ministers. Hij zegt hij heeft de hoop geuit te zorgen dat er daadwerkelijk alles goed komt voor de ambtenaren voor het eind van het jaar en alle achterstallige betalingen daadwerkelijk gedaan kunnen worden. Regen zorgt voor problemen. Later deze uitzending hebben we beelden van de extra die vannacht zijn gemaakt over de hevige regenval en de gevolgen daarvan weer. Maar de afgelopen dagen, de verschillende regenval, heeft ook daadwerkelijk gevolgen voor onze wegen, voor de infrastructuur. En vanuit het ministerie van VVRP is er een team van 4 medewerkers opgesteld die waar nodig grote gaten in de weg provisorisch dichten om daarmee te voorkomen dat auto's schade oplopen door de vele gaten in de weg. Het heeft allemaal te maken met het slechte weer van de afgelopen dagen dat nog niet voorbij is. De wegen, daar wordt nu aan gewerkt en de rest van de problemen, daar wordt nog ook naar gekeken. Onder meer de rooien die weer schoongemaakt moeten worden. Aankoop 500.000 vaten olie. Dat wordt niet dagelijks gekocht. Het gaat om 500.000 vaten olie waarvoor een veiling was uitgeschreven. En zoals nu bekend is geworden is er 28,6 miljoen gulden geboden voor bijna 500.000 vaten fuel oil. Het heeft allemaal te maken bij vaten die opgeslagen liggen bij Bullum Bay. Die vaten zijn $9,2 miljoen waard, maar er is meer geboden, bijna $20 miljoen meer. En dat wordt nu nader onderzocht om te zorgen dat daadwerkelijk het geld naar Cru komt. En daarmee een langlopende zaak over vastliggende olievaten opgelost kan worden. En er ook daadwerkelijk geld naar Cru kan gaan. Overvallers krijgen straf opgelegd. Het heeft allemaal te maken met die overval die op 2 september van dit jaar in Punda plaatsvond. We hebben daar namens Extra nog een reportage over gemaakt. 2 mannen overvielen op klaarlichte dag op zaterdag een juwelier. En voordat ze weg konden gaan zijn ze overmeesterd door mensen die aanwezig waren in Punda. Nou, die 2 mannen die zijn nu veroordeeld en hebben allebei 36 maanden celstraf gekregen. Eén van de 2 heeft ook nog 6 maanden voorlopige celstraf gekeken. Dus er wordt gekeken of hij niet nog meer dingen doet. Maar in ieder geval gaat het om een 44-jarige man, meneer Aguirre Sena uit de Dominicaanse Republiek. En een 33-jarige man uit Colombia, Matejana Cordona. Ze zitten nu vast en daarmee lijkt even dat die opvallende overval in Punda opgelost en tot een eind gekomen. VVRP kijkt opnieuw naar Pen Resort. Dat was een bericht dat gisteren ook opeens voor veel opschudding veroorzaakte hier op Curaçao. Het Pen Resort, de bouw daarvan, die is al begonnen, maar de bouwvergunning is afgegeven. En daarbij zijn er problemen met de hoogte. Pen Resort zoals het nu is te hoog. Omwonenden van het in aanbouw zijnde Pen Resort in de Penstraat en op Pieter Maai hebben daarom een rechtszaak gewonnen waar het gaat om de bouwhoogte die 8 meter te hoog is. Daarom heeft het gerecht in eerste aanleg geoordeeld dat de bouwvergunning vernietigd moet worden
En dat betekent dat het ministerie van VVRP opnieuw 4 maanden de tijd heeft voor een besluit over een nieuwe aanvraag. Het gaat dus niet om een definitieve stopzetting van de bouwwerkzaamheden, maar wel van een aanpassing. En ook aan het ministerie van VVRP is gevraagd om hierop in te springen. Dan hebben we een bericht die echter, opnieuw agent voor de rechter. Ik moet even goed in mijn administratie kijken. Maar er is opnieuw een agent voor de rechter gekomen in verband met een schietpartij. Het is niet de eerste keer dat de politieagent zich moet verantwoorden. En dit keer gaat het om een 52-jarige agent die op 18 december vorig jaar tijdens een achtervolging een man heeft neergeschoten. Die is daarbij gewond geraakt. De zaak is nog in nader onderzoek. Het is ook tot nadere orde uitgesteld. Gisteren werd dus de agent en ook andere agenten gehoord. Maar er is nog nader onderzoek nodig om ervoor te zorgen dat de rechter daadwerkelijk een oordeel kan vellen. Of er daadwerkelijk verkeerd gebruik is gemaakt van het vuurwapen. Nou, even reclame. Zijn we zo terug bij meer nieuws. Família Coopera, Saco Censo 23 tapahan un vista total, correcto y anónimo de tour habitante y vivienda. Después que un encuestador visita bo familia y vos llena gente e encuesta junto, te pega un sticker na un caminho visto parte pa fora de bocas como prueba que bo hogar ta conta. Família Coopera ahaya ng sticker y nang ta contento paso nang a cumpli. Y tate aqui 10 anos trobe lo bem é seguinte censo. PCI é família que a cooperar. Abo também. A la vez, família cooperar está contento de por ajuda informar abo. Danke de antemano de parte de CBS e censo 23. Panosa com nos ta. Curaçao werd vannacht ook weer opgeschrikt door hevige regenval. 2 dagen daarvoor heeft dat ook al voor veel overlast gezorgd. Maar omdat de meeste regenval nu weer 's nachts is gevallen, zorgt dat ervoor dat niet iedereen een beeld krijgt van wat de gevolgen allemaal zijn van die hevige regenval. Zoals u ziet heeft onze fotograaf Reli Ignacio beelden gemaakt rond tussen 1 en 2 uur 's ochtends, vanochtend dus. Onder meer in Salinha, waarop duidelijk te zien is wat de enorme gevolgen zijn van de vele regenval van de afgelopen periode. Het gaat er vaak om dat er veel regen in korte tijd valt en dat zorgt voor overlast. En het is altijd op dezelfde plekken, onder meer in Salinha, en zo zijn er meer plaatsen aan te wijzen op Curaçao waar als het regent al het water naartoe gaat. Het levert deze beelden op die natuurlijk voor de omwonenden vervelend zijn, voor Curaçao vervelend zijn. En elk jaar weer opnieuw de vraag rijst, wat kunnen we daar doen om dat te voorkomen? Nou, er moet natuurlijk goed naar bouwvergunningen worden gekeken, maar ook het onderhouden van de rooien is elke keer weer een nieuw item. Die moeten onderhouden worden om te zorgen dat het water snel afgevoerd kan worden. Dit zijn de beelden van extra fotograaf Reli Ignacio en daarmee ziet u wat er 's nachts allemaal in het centrum van Curaçao heeft afgespeeld met het water. Dan gaan we naar Samira Rafaela. Zij heeft Curaçaose roots en ze is Europarlementariër voor D66. En ze was de afgelopen periode even op Curaçao en ging daarna door naar de Dominicaanse Republiek. Dit allemaal in het kader van het Eurolat-conferentie. Dat is een conferentie tussen het parlement van Europa en de parlementen van Latijns-Amerika en het Caribisch gebied. Samira Rafaela sprak daar namens het Europarlement. Er waren ook mensen aanwezig van Curaçao. En we belden met haar gisteravond en vroegen hoe het is gegaan tijdens de Eurolat-conferentie. Het is een delegatie die 2 keer per jaar minimaal bij elkaar komt. Dus aan de Europese kant, maar ook aan de Latijns-Amerika en de Caribe-kant. Het is heel bijzonder dat het dus ook deze keer in de Cariben gebeurt, Santo Domingo om precies te zijn. En het is ook gewoon heel belangrijk voor mij en voor de representatie van Caribische parlementariërs, maar ook de onderwerpen die ook echt heel belangrijk zijn voor hier in de Cariben. Dus het is maar 1 uur vliegen van Curaçao. Ja. Dus ik was er snel in vergelijking met de andere Europarlementariërs, omdat ik natuurlijk al een week op Curaçao was. En we hebben een succesvolle delegatiebijeenkomst weer gehad. Waar ook representanten van het Curaçaose parlement zijn. De voorzitter van het parlement van Curaçao is er.
Maar ook van Sint Maarten is aanwezig. En dat is heel goed, dat moeten we ook echt blijven volhouden, want die representatie is heel belangrijk. Natuurlijk vroegen we haar, behalve wie er allemaal aanwezig waren, ook wat daadwerkelijk de onderwerpen waren die zijn besproken tijdens de conferentie. En we hebben het deze week over gedeelde economische belangen gehad. We hebben het over de verandering van het klimaat gehad. De enorme gevolgen ook voor de klimaatverandering. Ik heb vandaag ook in een sessie over klimaatverandering aangegeven dat we ook echt een strategie moeten maken voor de eilanden en landen in het Caribisch gebied. Ik heb Curaçao en Bonaire als voorbeeld ook genoemd. Nou, daar waren ook de experts en de sprekers die waren het daarmee eens. Denk ook aan de Europese investeringsbank die aanwezig was en dat ook echt erkende dat er ook echt een investeringsstrategie moet komen voor de eilanden. Om te zorgen dat de klimaataanpak, maar ook de financiering daarvan, dat op een goede manier gebeurt voor de populatie, voor de mensen die er wonen. Voordat je daarmee verder gaat, kan Europa daar dan als voorbeeld voor dienen voor het Caribisch gebied? Nou, sterker nog, ik denk dat het Caribisch gebied ook als voorbeeld dient voor Europa. Kijk, wat we ook weer bij deze delegatie ontdekken is dat we ook in kansen moeten denken. Zeker als je het hebt over innovatie en technologie. Om klimaatverandering goed aan te pakken, dan heb je hier juist in het Caribisch gebied zoveel ruimte en mogelijkheden. Waar ook de wetenschap in kan investeren. Om te laten zien hoe we op een goede manier met die klimaatverandering om kunnen gaan. Dus mijn boodschap is ook dat we in kansen moeten nadenken. Ook in kansen moeten denken. Naast klimaat is er ook over andere onderwerpen gesproken. Onder meer over vrouwenrechten en de inbreng van vrouwen in belangrijke zaken. Ik ben natuurlijk ook de voorzitter van het Vrouwenforum van Eurolat. Dat was dus vandaag ook mijn laatste Vrouwenforum voor dit mandaat. Wat ik mocht voorzitten. En daar hebben we het gehad over vrouwen en migratie. De gevolgen voor vrouwen met een migratieachtergrond in het Caribisch gebied. Die op allerlei manieren ook uitsluiting kunnen ervaren. Discriminatie, maar ook racisme. We hebben het ook over de situatie in Haiti gehad. En we hebben het ook gehad over vrouwen en meisjes in het algemeen. In conflictgebieden en tijdens oorlog. Er speelt natuurlijk heel veel in de wereld. En de boodschap vandaag was echt dat wij ervoor moeten zorgen dat onze vrouwen, dat vrouwelijke leiders, dat vrouwelijke vertegenwoordigers aan tafel zitten bij vredesprocessen. Aan tafel zitten bij op het moment dat er wordt onderhandeld over vrede, op het moment dat er onderhandeld wordt over rust en orde in de maatschappij en samenleving, dan zie je dat vrouwen daar een hele goede rol in kunnen spelen. En daar is het vandaag over gegaan. Maar is het dan dat vrouwen een meer vredestichters kunnen zijn dan mannen? Of kun je het niet zo generaliseren? Nou, ik denk niet dat je het zo kunt generaliseren. Maar ik heb wel vandaag gezegd dat vrouwen hele goede leiders zijn. En dat we er echt voor moeten zorgen. Want de cijfers zijn echt heel slecht. Als je kijkt naar hoeveel procent van de vrouwen in het algemeen betrokken zijn bij hoge functies als het gaat om vredesprocessen in de wereld en vredesonderhandelingen in de wereld. Dan is het aandeel van vrouwen aan die tafels is heel laag. En wat ik in de praktijk weet en wat ik ook zie, ik ben zelf ook een vrouw, is dat vrouwen heel goed kunnen onderhandelen en inderdaad vrouwen een boel goede kwaliteiten meenemen naar dit soort tafels om inderdaad vrede te stichten. Tot slot zei Samira Rafaela nog dat er veel erkenning, waardering, herkenning in de Dominicaanse Republiek te meten viel voor Curaçao. Als ze zelf zei Curaçaose roots te hebben, leverde dat veel positieve reacties op. En ze zegt, het is ook maar een uur vliegen van Curaçao. Het is alsof je bijna thuis bent. Nou, dat in ieder geval voor wat betreft deze Eurolat-conferentie. Daarmee zijn we ook aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer met meer nieuws. Laten we hopen dat de regen meevalt vanavond. En ik spreek u morgen weer. Het allerbeste, tot ziens. Dag.